De eerdoppen keer wel in tak om weekend mooi de grote internationale oefening Ramstein Flag. Maar de eegkleppen matten af. Eerder nog ronde voor de reden of komt er aanst een eind aan 80 jaar vrede? De Frieske Wieken, met Miranda Werkman. Vanuit de huiskamer van Friesland is dit de Friese Wieken. En binnen dit mijn gasten. Ja, we kunnen tussen wel zeggen dat ze verste vriendin is van de show. Ze zit voor D66 in het Europees Parlement en bent op Gediek. Raquel Garcia Hermida van der Wallen. Verdij de stelling tegen tank Trump en Poetin. Eindelijk vielen de Europeanen nut en noodzaak van de Europese Unie. Ja of nee? Ja. Ja. Hij kan nog krek geen F-34 vliegen, maar vlucht wel naar de vleerbasis zodra het de nijste heljen is. Uw eigen collega Hajo Bootsma. Hajo verdij de stelling als elke nien aas bij het leger kind. Nou, wil ik nog wel een carrière switch maatje? Nee. Nee. Hij kan zeker een F-34 vliegen, maar stiert nou even onder groen en stuurt de vleerbasis aan, zowel in Leeuwarden als in Volkel. Commandant Air Combat Command Commodore Marcel Bo van Egmond. Voor u de stelling. Ik laat het aanmaken van WhatsApp-groepen over aan specialisten. Voordat ik het weet heb ik Hajo Bootsma toegevoegd aan de appgroep Ramstein Flag. Nee. Nee. Dit zijn mijn gasten en dit wie de Frieske Wieken. Door de hele provincie heen worden verkeersborden, elektriciteitshuisjes en oorzaken met graffiti bekladden, met de letters SCC of SCH. Dit is net te doen. Van oren ben ik mee bezig om het eruit te krijgen. Het enige wat we doen is van u zien is vregen van mooiste de melding van. Zodat we de verzwaring kennen dat het netjes is. De ziekdacht naar een sociale hierwenning wordt voor heel iets meer mensen in een zonder perspectief. De hele dag best op telefoon en zien van staat er ook een hoes op, meisje ik dat kans op. En het is onderhand triest het komen. Dat is de hele moeilijke hierin. Met sommige zo'n hier, verder en dat is dan niks. Hield hij meer jongeren bedaren in de schuld? Zou toch blikken nu toen de ziek van vaarlichtingsbureau Nibud. Klarna is daar inderdaad een voorbeeld van. Als jongere onder de 18 kan je vrij makkelijk bestellen en zo kan je honderden euro's in de schuld raken. Je hebt er niet oneindig van. Ik bewaar mijn geld totdat ik het echt moet spenderen aan iets. Waardhoeken had een nieuwe burgemeester, André van de Nadort. Hij is de opvolger van Marga Waanders, die het per direct ophouden is omdat zij ongeneeslijk ziek is. Ik moet er nog wel even aan wennen hoor, moet ik eerlijk zeggen. Maar ja, het is ook alweer zo van oké, we gaan weer iets nieuws doen. Ja, dat wie de Frieske Wieken. We beginnen altijd maar het cijfer dat je deze weekend aan willen en waarom. Nou, begin ik aan deze kant van de tafel. Wat voor cijfer jou stoot deze weekend? Een dikke 8. Een dikke 8? Ja. Omdat? Het was een volle en drukke week in Brussel, maar ook vol met hele mooie dingen. En ik had een belangrijke onderhandelingsronde over de nieuwe anticorruptiewet. Heb ik in dit programma al eerder over verteld. Het is heel belangrijk voor Europa dat wij dit goed gaan regelen. En wij zijn een stapje verder in de onderhandelingen met de lidstaten om dit voor elkaar te krijgen. Dus dat was voor mij wel een belangrijk mooi succes. Ja. Oké, een dikke 8. Hajo, wat voor cijfer jou stoot in weekend? Nou, ik ben wel positief. Ik zou zeggen een zo'n heel. Want een soort verhaal maken die prachtig waar. Just de Big Leagues boeten steen op de vleembasis. Doet de eerste tast aan onkamer. Dat is lekker in het zintje. En dat is wel even puur genieten van de zinnen die ze dan eindelijk haast. En ja, voor de rest het weer een hele productieve weekend. Mooi, een heel soort verhaal. Dus ja. Lekkere werkweekend. Het weer een lekkere werkweekend. Absoluut. Nou, ben ik benieuwd naar wat dienstcijfer ik mooi deze van deze weekend is. En waarom? Ook een dikke 8. Ik sluit me helemaal aan. Ja. We staan voor de grote oefening, waar we het straks denk ik nog wel over gaan hebben. Zeker. Ontzettend veel bereikt en we zijn helemaal klaar voor alle ontvangst daarvoor gedaan. En gisteravond, en dat vond ik ook heel mooi, stond ik in het Fries Verzetmuseum voor de tentoonstelling Impact. Mocht ik ook nog even wat zeggen, maar vooral de hoeveelheid mensen die daar waren en de aandacht daarvoor over wat er gebeurd is 80 jaar geleden. Dat vond ik een mooie afsluiting van de normale week. Dus ja. Dat is een tentoonstelling over de luchtoorlog in de tijd van de Tweede Wereldoorlog in Friesland. Kom je aanstik nog op? Ja, oké. Dikke 8. Nou,
Dan ben je nou nog gelukkig. Zien hoe dat is na deze uitsturing. Maar goed, de week nog meer mooi nice voor de Europese Unie. Want er is de Eurobarometer. Die liet heel vaak zien van... Goh, wat denken de Europeanen nou over de Europese Unie? En deze cijfers binnen dit keer historisch heeg te nemen. Hè? Ik neem even een peer. 62% wil een belangrijke rol... voor het Europese parlement. 66% wil dat de Europese Unie een grotere rol krijgt bij de bescherming in tijden van crisis en veiligheidsrisico's. En 89% vindt dat de EU meer verenigd optreden moet. Nou, dat klinkt als muziek in de eren voor die. Jazeker. En kijk, als overtuigde Europeaan is dit inderdaad heel mooi. Ik heb in het begin gezegd met de stelling... ja, ik ben Poetin en Trump dankbaar. Natuurlijk had ik dit om andere redenen gewild. En wij als D66 werken al heel lang daar naartoe. Maar het is natuurlijk wel een grote bevestiging van iets wat we al in het verleden vaker hebben gezien. En dat is bij elke grote crisis, financiële crisis, iets minder, maar zeker daarna met COVID, met de oorlog in Oekraïne. Mensen hebben heel erg behoefte aan de bescherming van de Unie. Nou ja, ik denk dat dan komt het wel naar boven, maar dat is onderliggend altijd het geval. Alleen in deze onzekere tijden, dan kijken we altijd naar wie beschermt ons. Helpen. Ja, wie beschermt en dat is de Unie. En mensen hebben dat echt heel goed door. Ja, dat beseffen ze zich nou misschien meer. Ja, maar hoe hou je dan dit vast? Hoe zwaar je dat ik binnen de Europese Unie die eenheid der Passavier die er is trouwens bloot? Nou, ik denk dat het heel belangrijk is dat wij nu gaan leveren. En dat wij niet allemaal in mooie praatjes blijven hangen. Maar dat wij echt als Europa gaan zeggen, dit gaan we doen. Hier gaan we onze veiligheid versterken. Wij gaan dit in gezamenlijkheid doen met alle landen die dat in ieder geval willen. En, ja, want hoe wordt er dan jongen? Verneemt ze dat er ooit jongen wordt naar Nederland? Nou, ik kan wel zeggen dat ik heel veel kritische vragen van collega's heb gekregen de afgelopen dagen en weken. En dat mensen een beetje verbijsterd zijn van de opstelling van het Nederlandse kabinet in deze. Ja, want die zei van nou... Nou, wat ze zeggen is, ja, wij willen graag bijdragen, maar geen sprake van gezamenlijke schulden. En dit is echt een moment wanneer wij traditionele bezwaren van Nederland, maar ook de Duitsers doen precies hetzelfde. Hè. Die gaan echt wel om. En de Zweden, die altijd ook heel erg terughoudend zijn geweest met de gezamenlijke financiering van de Europese Unie, of tenminste van schulden binnen de Unie, die zeggen, dit is het moment om al die bezwaren even aan de kant te zetten, omdat het doel, onze veiligheid en die van toekomstige generaties, echt de moeite waard is om dit te gaan doen. En het Nederlandse kabinet, dat blijft een beetje in twijfelen. En natuurlijk weten we allemaal, en ik denk dat mensen dat heel goed doorhebben, ook PVV-stemmers weten dat dit grotendeels door de opstelling van Wilders jegens Trump en Poetin komt. En dat kunnen we gewoon niet negeren. Die is gewoon een grote bewonderaar. En nu betalen we met z'n allen als Nederlanders en Europeanen de prijs ervan. En wat zeg je dan, dat je die kritische vragen krijgt van collega's? Nou, wat ik zeg is, gelukkig zijn een paar partijen binnen het kabinet die proberen bij te sturen. Hè? En ik hoop dat zij wel hun zin krijgen. Maar belangrijker nog, aan het einde van de dag weet iedereen dat ook Nederland zal moeten daarin meegaan, want dit is veel te belangrijk. En Nederland moet een verantwoordelijke en betrouwbare partij blijven, Europees en internationaal. Dus ik zeg, dit is heel gek wat er gebeurt. We hebben een gecompliceerde politieke situatie in Nederland. Ja, ik ben daar helemaal niet mee eens. Maar ik zeg ook wel, heb vertrouwen dat de Nederlanders uiteindelijk wel hun verantwoordelijkheid gaan pakken. Dat ze wijzen, ja? Ja, maar je zegt, ik wil natuurlijk dat wil. Dus ik wil bijdragen op dat Europese thema. Hij doet het net heel iepen, maar hij liet het kabinet natuurlijk, ik wil een bepaalde rondte. Is dat dan voor jou ook een signaal? Nee. Wilders is per definitie heel opportunistisch. Het is hetzelfde met Nexit. 20 jaar lang roepen Nexit en wij moeten uit de EU. Maar op het moment dat hij ziet dat er geen draagvlak is voor dat specifieke idee en dat andere zusterpartijen van hem in Europa dat niet meer willen, zoals de Italianen van Giorgia Meloni bijvoorbeeld, dan gaat hij heel makkelijk over naar wij gaan er niet over hebben en wij gaan wel de Europese Unie van binnenuit uithollen. En dat is precies wat hij nu doet. Want wat hij probeert te doen is gewoon verdeeldheid zaaien binnen Europa. Dus ik geloof niet dat het een signaal is dat Wilders hiermee
milder is geworden of meer Maar ruimte goed, geeft. Poetin en Trump in wel zo'n machtkamer vanzelf, toch die verdeelt die te zaaien. En, Tuurlijk. Dus daarom zeg ik het. En ik zeg het niet onschuldig. Ik bedoel... dus hoe voorkom je dan dat hier gebeurt? Nogmaals, aan het eind van de dag gaan de waarschijnlijk 26 Europese landen... want met de Hongaren kunnen we heel weinig op dit moment toch wel overstag. En wij gaan ervoor zorgen dat wij onze veiligheid op orde krijgen. Zodat de mensen in Defensie hun werk goed kunnen doen. Zodat het goedkoper is voor ons allemaal. Want laten we ook eerlijk wezen, het kost ons nu heel veel extra geld... omdat wij onze operaties niet voldoende of onze defensie niet voldoende coördineren. En aan het eind van de dag, het signaal moet zijn... Europa staat verenigd tegen de dreiging van buitenaf. Of dat van Amerika komt of van Rusland komt. Dat met Joost muziek in de eren klinken. Nou ja, ik denk een beetje net als om de verkeerde redenen toch de goede aandacht. Ruimte voor defensie is wel iets waar wij wel blij van worden. In die zin dat we ons werk beter kunnen doen. En daar zijn we allemaal op uit. Ja. Ja, als we het dan hebben hoe yield. Ik wat naar Defensie mat van de week heb ik maar noordelijke bestuurders praat over het Europese regiobeleid. En we zeggen nou dat er meer yield naar Defensie mat en zodat budget minder yield naar die regiofondsen. Hoe landt dat? Wat zou je daarover? Volgens mij is het geen kwestie van of. Wat mij betreft is en. Want wij zien heel veel mogelijkheden om regionale fondsen ook in te zetten op een manier dat ze helpen met de economische sociale ontwikkeling van de regio's die dat nodig hebben. Maar ook bijdragen aan defensiedoeleinden. Dat heet heel technisch dual use. Dat betekent dat je bijvoorbeeld infrastructuur, als je infrastructuur gaat aanleggen, een brug of een weg, denk erom dat die brug wel tanks overheen kan hebben. Want wij hebben heel veel bruggen in Europa die dat nu niet aankunnen. Nee, die hebben wij in Friesland ook, volgens mij. Dus bijvoorbeeld dat. Of zorg ervoor als je een regio bijvoorbeeld af moet van koolmijn of andere heel erg vervuilende industrie. En wij gaan een andere industrie daar plaatsen. Kan dat bijdragen aan onze gezamenlijke Dus er eigenlijk mogelijkheden? Zeker, absoluut. Die zijn er wel. Er zijn bijvoorbeeld al studies hier, niet in Friesland, maar Vliegveld ten Helder is bezig met ook kijken naar hoe zij ook hun civiele infrastructuur kunnen inzetten voor meer militaire doeleinden. Of wat ik zei, die dat dubbel gebruik. En ik denk ook wel dat het nodig is. Want als wij geld vanuit regionale fondsen volledig gaan inzetten op andere doelstellingen en wij laten die regio's nog meer achtervallen, dan wat je gaat krijgen is nog meer ongenoegen en het idee dat Europa daar niet voor iedereen en voor elke bewoner in Europa is. En dat vind ik heel gevaarlijk. Cohesiebeleid, regionaal beleid is altijd een motor van niet alleen welvaart, maar ook pro-Europees gevoel en het idee dat Europa ons allemaal helpt. Dus dat moeten we weten te beschermen. Ik vraag me wel eerder nog rond om het gesprek te voeren, te onderhandelen. Of ben wij u eigenlijk om het mobiliseren? Ik ben heel erg in gesprek met heel veel lokale en regionale bestuurders hierover. En ook met het Rijk, in het geval van Nederland, maar ook met andere lidstaten. En ik zie wel ruimte. Alleen je ziet wel dat de lidstaten heel erg op zoek zijn naar snelle klappen, korte klappen. Dus waar kunnen we nu geld vrijmaken voor de urgente behoeftes van dit moment? En ik denk dat dat misschien niet de juiste opstelling is. Dus dat gaat de komende maanden wel plaatsvinden. Ik blijf me inzetten voor het behoud van regionale fondsen voor de economische sociale ontwikkeling van alle Europese regio's, waaronder Friesland, want wij hebben ook hier heel veel te verliezen als het de verkeerde kant op gaat. Ja, en wat gaat er gebeuren? Ja, moet nog blijken. Maar we zien al dat Netcar bijvoorbeeld die gearworking met Defensie heeft, of dat een opdracht is, van kun je me helpen met materiaal, dingen te bouwen. Binnen ik bedrijven in Friesland die het op zo'n list staan of die het benaderen worden? Of... In alle eerlijkheid, dat weet ik niet. Ik kan mij voorstellen van wel. Wij hebben natuurlijk ook heel veel rondom basis Leeuwarden hebben we heel veel expertise op dit gebied. Maar ik kan dat niet met zekerheid zeggen. Ik zeg wel tegen alle Friese bedrijven, zie dit ook als een kans. Als een kans om aan te sluiten bij grote ontwikkelingen, om nieuwe markten te openen, om personeel op een andere manier misschien bij te scholen. In elke crisis zit er ook een kans. En ik denk dat ook voor... Of is dat plat zo een yield verchini onder oorlogsdreiging? Nee, dat vind ik een beetje te cynisch. Nee, daar ben ik niet van. Nee, ik denk dat wij
op dit moment met alle roeien die we hebben... alle riemen roeien. Alle riemen die we hebben in dezelfde richting moeten roeien. Ja, en dat is de richting van onze veiligheid. Ja, en iedereen... dus is de vraag, wie u moet mobiliseren? Maakt wij u kleer voor de oorlog? Ik denk dat wij als politici een verantwoordelijkheid hebben om de boodschap duidelijk te maken dat de veiligheidssituatie van de afgelopen 80 jaar misschien niet meer van deze dag is. Ja, het is natuurlijk een heel diplomatiek antwoord, maar als er gewoon naar in Europa, tuurlijk is Europa montarieën op oorlog. Dat is ik wel op een gegeven moment een terugpunt, omdat de veense eens in heel Europa, misschien een per land nooit, veronachtzaamd is. Had je zeggen, naar de jaren 90, naar dat de morgen vol, hebben wij heel weinig geïnvesteerd. En dat er nou verordening in komt, ja, de kist van zissen, ik als cynicus, dat wie ik een keer tiet. Want je kent het altijd afhankelijk wijze van. En nou zit de politiek ik een keer op de jacht. En ze zeggen van, ja, misschien hebben we toch wel te weinig dingen. Ja, maar wij gaat het dan hinnen? Want we kennen waarom, we zeggen wij dingen waar komen, maar wij gaat het hinnen. Hoe bedoel je, Mirjam? Ja, geef je een oorlog? Afhankelijk van wat je als oorlog beschouwt. Ik denk wel dat wij ons moeten voorbereiden op dingen zoals bijvoorbeeld grote cyberveiligheidsdreigingen. Wij zijn heel afhankelijk in Nederland van online sturingssystemen als het gaat om ons waterbeheer, als het gaat om onze havens, als het gaat om voedseldistributie. Dat is heel grotendeels geautomatiseerd. Dus ja, in dat geval heb je wel de mogelijkheid van een cyberoorlog. Die is wel reëel. Dat horen maar we van. Gebeurt dat nou ik? Kist dat wat hoe zei ze? Ja, ik denk dat heel duidelijk al aan de orde is. Ja. Zeker aan de orde van de dag. De MIVD die waarschuwt daar ook al veelvuldig voor. Ja. Veel bedrijven hebben daar last van. Spionage, sabotage of voorbereidingen op sabotage. De activiteiten op zee met kabels. Het zijn allemaal signalen dat de veiligheid niet meer zo vanzelfsprekend is als het was. Ik sluit me daar helemaal bij aan. Ja. Er is ook gewoon cyberoorlogsvoering. Want laatst zei Amerika dat zij, toen ze begon te praten met Rusland, dat ze de cyberoorlog, of wat eerst de cyberoperaties in Rusland stopzetten. Nou, dan weet je dus al dat het speelt. Is. Ja, en dat China dat doet, dat Rusland dat doet, dat wij het als Nederland ik doen. Dan moet je net even wezen. Dat doen we al hier. Hey, en als we het hebben over veiligheid, de plan van de staatssecretaris deze week om de feestje uit te breiden. Het waren een heel keer sagrut van 70.000 naar 200.000 mensen. Ik heb gewoon iedereen nodig, zei de tuinman. Binnen redelijke grenzen geldt. Voor iedereen is er plek binnen de krijgsmacht. Nou, is er bij hem plek voor iedereen? Bij ons is plek voor nagenoeg iedereen, ja. En hem er verlet van? Is daar behoefte aan? Ja, we hebben er zeker behoefte aan. Wij zijn nog steeds niet gevuld. Als Defensie komen nog steeds terug van de naweeën van de bezuinigingen. We zijn natuurlijk vanaf 2018 wel langzaam wat aan het groeien. Nog niet zo groot als dat nu geschetst wordt met mogelijk de nabije toekomst. Maar daar hebben we wel extra mensen voor nodig. En hoe krijg je die? Ja, door veel meer lokaal te werven. Dat doen we bijvoorbeeld. We hebben veel gesprekken met mbo- en hbo-scholen hier in de omgeving. Om meer lokaal te kijken naar de aansluiting van jongeren om bij Defensie te komen. Ook landelijk. En ondertussen vooral laten zien dat we als Defensie staan waarvoor we staan. En we merken ook echt dat jongeren dat steeds meer zien als ook een doel in hun leven. Om daar in ieder geval tijdelijk of langere tijd aan bij te dragen. Dus ik vind dat ik wel iemand dat er toch oors naar jongen wordt nou. Maar dan wil ik zeggen van oké, misschien maar wie ik zin naar kwartere opleiding zit, 2-3 weekend, zodat wie ik meest kan trainen die het in tien altijd nodig is, hier ding verdedigen kunnen. Of eigenlijk is dat een hele andere manier ik dan hoe je zorgen naar een leger. Is dat nodig? Is dat de oplossing? Ja, ik moet helaas bekennen dat ik je niet helemaal kon volgen. Nee, dat gaat wel heel goed. Dus dat vind ik heel knap. Nou, de staatssecretaris zegt ook van, we moeten ook kijken of we mensen klaar kunnen stomen in 2-3 weken of een paar maanden die dan hier objecten kunnen bewaken als het nodig is. Of die ook in hun bedrijf dingen zouden kunnen doen als er. Ja, dus waar we naar op zoek zijn. Een andere manier van kijken, bedoel ik. Maar kijk, die 200.000 die genoemd zijn, wil niet zeggen dat we een leger krijgen waarbij we 200.000 mensen elke dag in een groen pak aan de poort of binnen de poort aanwezig hebben. En dat gaat echt over. We kijken goed naar wat er nodig is als het echt spannend zou worden hier. En dan kijken we eerst naar wat hebben we dan nu in huis nodig om daar voorbereid te zijn en om te kunnen schakelen als dat nodig is. Dat is de staande hoeveelheid mensen die we nodig hebben. En daaromheen zoeken we een flexibele schil waarbij mensen snel kunnen aanvullen. En dat zijn dan reservisten of het is een samenwerking met bedrijven. Het is
Het kan op velelei manieren. En daar daar zoeken we echt naar de beste oplossingen in de nabijheid van een vliegbasis of van een kazerne van de landmacht. En ook in de breedte de kennis van de mensen gebruiken. En op die manier zoeken naar reservisten in heel het land. Nou ja, jullie nemen in de oefening natuurlijk zo meteen ook de les uit Oekraïne mee. Maar als je even breder kijkt naar Oekraïne, kijken jullie dan ook naar hoe zij nu daar de infrastructuur hebben ingericht, ook als het gaat dus om defensie? Dus dat allemaal kleine bedrijfjes drones maken, bommen maken, et cetera. Is dat ook iets waar dan vanuit het beleid naar gekeken wordt? Hoe je dat kunt doen in de omgeving? Tot op dat detailniveau, dat kan ik zo niet zeggen. Maar we kijken natuurlijk wel naar de weerbaarheid van de samenleving van Oekraïne. Is enorm getest. En die waren na 2014 al best wel een stuk gerichter bezig met dat het nog een keer uit de hand zou kunnen lopen in de korte termijn. Ik denk dat wij dat pas hebben vanaf het moment dat in 2022 de inval was in Oekraïne. En dat we sindsdien daar wat duidelijker over nadenken dat het dichterbij is gekomen. En dan heb je het over echt een oorlogseconomie. Ja, dat is nog niet in vraag hier in Nederland, denk ik. Wat wel belangrijk is dat we als Europa, en dat gaat denk ik over het investeringdeel, dat we in Europa ook wel zelf onze spullen kunnen maken. En zelf Europees, ook als een terugwerking naar onze eigen economie toe, niet afhankelijk zijn voor 100% van anderen. Dus hoe dichtbij is die oorlogseconomie? Oorlogseconomie. Ik denk dat we veel meer moeten kunnen schakelen naar dual use. Mocht het dan nodig zijn dat we kunnen schakelen. Maar een echte oorlogseconomie, dat doe je pas op het moment dat het of gebeurd is of echt in de hoek staat. Maar dat we meer mogelijkheden moeten hebben binnen de hele Europese gemeenschap, dat staat duidelijk. Dat is duidelijk. Ben je hem er klaar voor? Een bak mayonaise. Ik denk even een vrolijke noot. Want Mandy, dat weet je hem al natuurlijk, wie het de nationale dag van de muziek. Wat is die favoriete muziek en waarom? Ik heb niet een geweldig muzikale smaak. Heel iets chat. Ik hou van een beetje van alles. Maar ik luister ook graag naar muziek bijvoorbeeld in streektaal of in het Fries. Ik vind in Nijendij een van de mooiste liedjes ooit gemaakt. En anders ben ik ook tevreden met Sky Radio, hoor. Oké, kan alle kanten nu. Wat is de rol van muziek in je leven? De rol van muziek in mijn leven? Nou, ik merk nu dat ik officieel van middelbare leeftijd ben. Dus bijna 42. Ik merk wel dat als ik muziek uit de jaren 90, 2000... toen ik 14, 15, 16 was... zelfs liedjes die ik toen verschrikkelijk vond... ineens komen ze op de radio in de auto... en dan krijg ik zo'n vrolijke stemming. Ja, precies. Dus voor mij het is heel erg gekoppeld aan mooie herinneringen meestal. Oké. Ja. Wat is die favoriete muziek? Ja, een beetje lichte rockmuziek. Maar ik ben niet zo'n hele grote fan. Ook, ik luister niet heel veel muziek. Dat is net een uitlaatklep of een... Het geeft functie? Ja, dat is meer op de achtergrond. Meestal ben ik of aan het werken. Als ik in de auto zit, zit ik vaak te werken. Vroeger las ik dan muziek. Nee, geen Rammstein, meer Eye of the Tiger. Mag ik een leuke anekdote vertellen? Ja. Toen ik ging trouwen met mijn echtgenoot, het liedje waarmee ik naar hem toe liep was Doe Hast van Rammstein. Dat was toch maar die hebben ook wel lichte rock geschreven, ja. Dus dat klopt. Ja. En hoe is dat voor jou, Hajo? Nou, mijn playlist, dat is benam een heel soort luisterke doch. Ik luister graag podcasts als ik in de auto zit. Maar had ik echt even... muziek in jouw leven? Ja, nee, zit om muziek in mijn leven. Nee, had ik echt ergens zit niet en ik heb energie nodig, dan is het Message in the Bottle. Oh, ja. Dus dat jouwt even een hele goede spirit. En ik hou heel erg van grunge, maar... Ik heb vanmorgen, toen ik in de auto hier naartoe zie, het een noemen van David Bowie. Amerika uitviert vlak na de omslagen van 2001 in de Verenigde Staten. Ja, die ging ik heel goed op. Mijn muzieksmaak is eigenlijk heel breed. Maar was mij wekker krijgen, dan Radiohead werkt het altijd. Ja. Oké, dat is goed om te weten. Ja, herkenbaar. Ja. Radiohead ook. Radio Love ook. Ja, ook. Nou, hartstikke goed. Goede muzieksmaak. We zeggen krijg al in het oerzeg van dat jongeren heel moeilijk om wenningen komen. Dat sowieso meestal moeilijk om wenningen komen. Toch ik even positief nieuws. In Haas krijgen 30 minners varang op betelbare keepwenningen in de Nijbouwwijk Vesten. Ze moet dan ik onvullend lienen kennen, de gemeente. Dat kan toch wel een hele goede oplossing wezen.
Ja, zeker. En ik ben heel blij dat gemeenten ook in Friesland steeds meer kijken naar de mogelijkheden om onze jongeren hier te behouden. Ik ben sowieso iemand die gelooft, in Europa mag je alle kanten op. Maar je hebt ook het recht om te blijven, als je wilt blijven. Dus ik gun mijn 3 dochters, als zij in Gordijk of de omgeving willen blijven, dat zij dat kunnen. En de gemeente moet daarbij helpen. En ik moet ook zeggen dat via regionale fondsen zijn we ook bezig nu in Europa om te kijken hoe wij dat geld op die manier kunnen investeren. Er is altijd een padje, dat is wel handig. Ja, zeker. Ja. Maar maken ze die zwaar genoeg dat er aanstaan waarom het voor hun is? Of lost dat op, mijn padje? Nou, ik denk niet dat het alles oplost. Maar een woning is een basis voor het leven. En wij moeten echt alles uit de kast trekken. Ja, want je zullen echt vreselijke dingen voorbij komen. Hoe lang mensen wachten matten? Ja. Nou ja, dat is een heel groot probleem. Ik bedoel, dat is de verhaal die wij de Ordenwieke bracht hebben. Wachtlisten voor sociale hierwenten. Er is gewoon een schreeuwend verlet. Maar ja, werk zelf ik op hoop. En dan zeg ik bijgelijks naar mijn mem. Mijn mem die wint het nou in Keephoes alleenig. Die wil graag liedjes wenen. Maar zij kind net een liedje hoes vinden. En dat is nou, krijg het ideale hoes om bij trotterstream, bij toch mensen, die terugstroming komt. Ja, ik begreep dat er coaches voor inzet werden om ik mensen daarin te begeleiden. Maar je moet wel een plakje vinden kunnen, dat het naar skierig is om te wenen. En die binnen het verstapt dat ik op het oor. Ja. De hele oorenzorg weer even, hè? De woonzorg. Bekend, ja. Maak je hem handje? Geen gat in de hand? Nee. Want de jongeren komen toch steeds meer in financiële problemen. Herkenbaar bij Dienbaan? Nou, dat gelukkig nog niet. Maar het is wel, dus het komt wel voor ook in mijn mensen dat er wel financieel wel eens wat misgaat. Ja. Herkent dat? Ik ben ziek is heel bot te leren hoe ze sparring matten. Dat het heel belangrijk is dat je toch yield hebt. En dat je pas het keepje als je het yield hebt. Mijn zoon het is zo makkelijk om online van alles maar te bestellen. Ja, maar mijn zoon wil heel graag een hele mooie computer hebben. Nou, daar spart het voor. En hij kan pas keepje, ik zie hem zijn als het yield hast. En dat was net. Lienen doe je net. Als het net nodig is. Nee. En die alle bedrijven met achteraf betalen, Klarna en dergelijke. Ja, dat vind ik echt een gevaarlijke trend. Ik zie het ook wel. Ik vertel het heel vaak. Hè. Ik draai kantinedienst bij de voetbalvereniging. En ik zie steeds meer jongeren die alleen maar digitaal betalen. En op zich in principe is daar niks mis mee. Alleen dan heb je een soort van heel weinig zicht op wat je... Je ziet het niet. Nee. Het is zo makkelijk, hè? Met de horloge, met de pinpasje, met de telefoon. Dus ik denk dat wij ook kinderen moeten leren om ook met fysiek geld een beetje om te gaan. Dat zij het idee krijgen van zoveel geld heb ik en dit kan ik uitgeven. En ik handig voor het neetpakket dan, contant geld. Ook wel. Ben je hem er klaar voor? De vraag uit Denver, Colorado. Het nijs uit de Amerikaanse politiek is net bij te houden. Maar vorige week spande we weer echt de kroon. Een journalist van The Atlantic die in een appgroep kwam dat topgeheime informatie deelt werd over luchtaanvallen in Jemen. En dan ben ik al zo'n benijd. De veensje, wat zo'n Jemen van als een Hajo Bootsma in zo'n appgroep kwam, troch incompetentie van de top. Ja, dat is dan toch een vraag voor jou. Ja, wat vind ik daarvan? Of kun je dat voorkomen? Ja, natuurlijk wil je daar, dat wil je voorkomen. We hebben daar denk ik veel aandacht voor. Maar niks is niet te voorkomen. Er is altijd een manier. En mensen maken wel eens een fout. En in dit geval, het feit dat hij in die appgroep zat, is natuurlijk de fout. Wat er vervolgens op die appgroep gedeeld wordt, is een andere fout. En dat laatste is denk ik een stuk verwijtbaarder dan dat eerste wellicht. Alhoewel... Ja, het stapelt dan op, hè? Want daarna is dan de reactie dat alle schuld op hem, de hoofdredacteur, afgescoot wordt van het is een hele fout vent en stelt ik helemaal niks voor. Ja, de politieke proces in Amerika, daar kan ik natuurlijk niks over zeggen. Maar dat kunnen we allemaal zien gebeuren. Dat is ook de manier waarop ze daarmee omgaan. Dat is, dit is ik wel eigenlijk heel kwalijk, want je kan hem heel strak stellen. Je wordt bottomere levens van Amerikaanse militairen. Als die haatrechter zei van ik publiceer het nou, de Houthis in Jemen die hebben mogelijkheden om vliegtuigen uit de lucht te zitten. Dus als zij weten van er komt een onval aan, nou we gaan klaarstaan. He, ze hebben al in het verliezen om een man de tasstijl uit de lucht te zetten. Ja, één keer een goede raket richting een Amerikaanse tasstijl en dat is raak. En dan heb je dus belangrijke details hij op stritten gooit. En dat is wel echt heel kwalijk.
dat mooi eigenlijk nooit gebeuren. En dat eigenlijk oud waren als weet je, het was allemaal niet zo erg. Nee, omdat het letterlijk naar boeten komt. Maar het betekent daarbij ook dat de veiligheidsadviseur die erbij zit, ik in diezelfde appgroep, dat is Witkoff, die doet ik de onderhandelingen, die wie op dat moment in Rusland. Nou, betekent dat Rusland er alle belang bij had om te weten wat Witkoff doet. Dus die zal ik bezieken om in zijn communicatie te komen. Nou, stel dat dat slag is. Dan kunnen de Russen ze exact mooi lezen op het moment dat er dus wat gebeurt. En reken niet er maar op dat ze aan alle kanten bezieken om in dat soort appgroepen te komen. Of in ieder geval zo'n telefoon te klonen, zodat ze weten wat er speelt. Ja. En het is een signal-appgroep. Het is dus net een zeer beveiligde encrypted telefoon. Hè. Dus in principe had het kabinet dat al zo van, we hebben al je telefoons met encryptie. Als het echt geheim is, dan doen we dat erop. Dat weet het net. Nee. En wat mij raakt ook, ik heb natuurlijk het nieuws gelezen. Het raakt me ook de manier van met emojis, met Amerikaanse vlag en de manier waarop. Operation completed. En achteraf blijkt het dat ook civiele slachtoffers, burgerlijke slachtoffers zijn waarschijnlijk gevallen. Waaronder waarschijnlijk kinderen. En ik vind, ook heb je een vijand, en ik ben natuurlijk geen defensieprofessioneel, maar ook heb je een vijand, denk ik, want je moet als toppoliticus, als bestuurder van een land als Amerika altijd heel terughoudend zijn met het vieren van zulke dingen. Want het is natuurlijk aan alle kanten een onwenselijke situatie, überhaupt, dat er een combatoperatie Wat een goede reactie was dan? Nou, ik vond altijd de persconferentie van Barack Obama toen hij bekendmaakte dat zij Bin Laden hadden uitgeschakeld. Een voorbeeld van hoe jij dat waardig en serieus communiceert. En niet iets wat, zeg maar, de appgroepje van de kelderklasse van mijn vrienden is. Want zo komt het een beetje over. En misschien voor mensen denken van, ja, maar ze zijn gewoon mensen. Of ze zijn maar mensen. Ja, maar als politicus op dat niveau ben je nooit alleen maar een mens. Je hebt altijd een verantwoordelijkheid. Ja. Goed, de oefening Ramsteinvlek die begint deze maandag. Er wordt 2 keer deze flying. 44 stellen inmiddels in. Maar boppen de Noordzee en boppen Friesland en Greensland. Door zij oefeningen. Vooral in de jongtijd. Hoe urgent is deze oefening op dit moment? Dat is een hele urgente oefening. Ik denk om meerdere redenen. De situatie in de wereld, en vooral in Europa en aan de grenzen van Europa, laat zien dat het nodig is om als Europa met elkaar, en de NAVO is ook Europa, daar zit veel overlap in, gelukkig. En dat is nodig om met elkaar een vuist te maken en te laten zien wat we kunnen, om in ieder geval de afschrikking waar wij voor staan duidelijk naar buiten te brengen. Zullen wij dat genoeg? Wij als burgers? Of zullen wij dingen net die Jim wil zeggen? Nou, ik denk dat de Nederlandse burgers echt steeds vaker begrijpen dat de wereld er minder veilig uitziet. Die steun voelen we als Defensie op heel veel vlakken. Als politiek echt over geld begint, dat betekent dat de steun in het draagvlak van de hele maatschappij is. En tegelijkertijd is het natuurlijk nog niet altijd voor iedereen hetzelfde. Het lijkt nog steeds wel eens ver weg. Dus we moeten daar vaak wel nog uitleggen waarom het dan toch belangrijk is. En bijvoorbeeld om nu in de avond te gaan vliegen, wat natuurlijk in de omgeving tot meer belasting gaat geven. Ja, het is echt nodig dat wij trainen zoals we uiteindelijk zouden moeten vechten. En dat is bij nacht. En we doen dat al heel weinig. En deze oefening heeft nou uiteindelijk wel alles in zich om een keer met veel verschillende landen, met veel verschillende type vliegtuigen, met elkaar samen te oefenen om het samenwerken goed te oefenen. Om de samenhorigheid te laten zien. En om dat te doen in een scenario wat ook lijkt op wat we wellicht kunnen verwachten als het uit de hand zou lopen. En dat is deze oefening in zijn geheel. Ja. Maar schrikt Rusland hier echt van? Of zullen ze hier echt naar zijn bewijs van, ze binden kleef voor of ze steen er? Nou ja, het schrikken, dat weet ik niet. Maar als ik vanuit ons perspectief kijk, wij kijken ook wat de ander doet. En we kijken wat daar gebeurt en hoe dat eruit ziet. En ik kan niet anders, ik weet 100% zeker dat ze ontzettend meekijken. En zien wat er gebeurt. En alleen door te laten zien waar wij goed in zijn, en dat zijn we met onze luchtmachten bij elkaar, kunnen wij echt een vuist maken. Daarmee zetten we echt wel een signaal af. En of ze daar heel hard van schrikken of een beetje van schrikken, of in ieder geval weer weten van het gaat ook om die eenheid, om dat uit te stralen. Ja. Want is dat de grootste uitdaging van deze oefening?
Samenwerken in de lucht, in het donker, met elkaar, in een groot scenario. Daar zit veel voorbereiding aan. Hè. Zo'n missie vliegen we niet even instappen en doen. Daar zit een proces aan vast van een aantal, ik zou bijna 1,5 dag zeggen aan voorbereiding. En dan uiteindelijk uitvoeren en dan ook nog eens een halve dag napraten om ervan te leren. En dat is eigenlijk een 2-daagse cyclus om 1 missie te vliegen. En zo doen we er 2 per dag. Dus dat begint zondagochtend, wordt er al begonnen met de voorbereiding voor de missie van maandagmiddag. Ja. En wat ieder wat verloren in de hon van de Mali en de Frali die het op de vleerbasis om het werk binnen? Is daar een grotere urgentie? Ja, ik merk wel dat onze mensen tot een jaar geleden was het vooral de hoofdtaak 2, zoals we dat noemen. In onze grondwet hebben we 3 taken als defensie. En hoofdtaak 2 gaat over de internationale rechtsorde en het feit dat we uitgezonden kunnen worden om onze internationale rechtsorde buiten onze eigen grenzen te verdedigen. Hoofdtaak 1 is thuis het eigen grondgebied, NAVO-grondgebied. En hoofdtaak 3 is ondersteuning van de civiele autoriteiten bij dat wat nodig is, omdat we in pak zijn en ook gewoon goed kunnen ondersteunen. Maar vooral die tweede hoofdtaak was altijd waar wij op getraind waren en waar we op gefocust hebben. En dat was voorbereiding voordat je vertrok. De regering kon een besluit nemen. Dat was altijd lang van tevoren. Je zag het aankomen. Het was wel overwogen. Risico's waren bekend. En je ging ergens naartoe en je deed je werk. En nu is het toch meer dat je elke dag klaar moet zijn. Dat we voelen dat de dreiging dichterbij is gekomen. En dat je het vanuit huis moet doen. Waarbij, je hebt ook gewoon je gezin om de hoek wonen. En het werk is anders. Die beleving is echt aan het veranderen. Ook bij onze mensen. Begeleiden jullie dat dan? Wij zijn daar erg mee bezig. Ja. Hoe dan? Nou, door er veel over te praten dat zo is. Hè, dat mensen dat besef ook hebben. Want het is niet voor iedereen tegelijk even duidelijk. Want iedereen heeft een andere rol op de vliegbasis. Sommigen gingen nooit naar het buitenland, want die hadden altijd gewoon een plekje thuis. En daar is het eigenlijk nieuw voor. En de vrouwen en mannen die wel naar het buitenland gingen met de vliegtuigen of onder ondersteuning van de vliegtuigen, is altijd een deel van de populatie. Die hebben dat al veel meer en veel directer in zich. Maar ook in het nadenken over, oké, maar als dat dan gaat gebeuren, hoe zit het dan thuis? Want als ik niet 's avonds de kinderen meer van school kan halen omdat ik moet doorwerken, hoe regel ik dat? Dat soort dingen. Dat probeer ik gewoon hele praktische dingen. Ja. Maar dat soort aansluiting vinden met wat kun je verwachten en wat moet ik dan doen? En in dat jacht, Vlien Wieke kwam het nijs naar boeten dat er de gegevens van 900 militairen op Stritterline troch de sportapp Strava. Ik 50 militairen van de vleerbasis Lauwert. Hoe is daarop reageerd? Want dan kan iedereen dus zien van oké, die werkt er of die rint of draaft nou op beschermen, beveiligen terrein. Dan weet je, ik weet niet wennet. Dan lezen er dus gegevens op stritten. Ja. Ja, het is spijtig dat het gebeurd is. We zijn al lang bezig met iedereen te vertellen en uit te leggen dat er een gevaar zit in het gebruik van zo'n app. Het is net verbieden? Nou ja, het is verboden op onze eigen middelen van defensie. Maar we leven in een vrije democratie. Mensen hebben ook eigen spullen en daar kunnen ze doen en laten wat ze willen. Want dat is hun vrijheid. Dus we kunnen daar alleen maar hopen dat ze begrijpen dat het op je privételefoon is en die heb je bij je, dat net zo gevaarlijk is als op je militaire telefoon. Ja. Maar dat kunnen we niet verbieden. We hebben er heel veel voorlichting voor. Maar ja, toch, het zijn ook jongeren. Het is ook soms onbenulligheid van mensen dat ze denken dat ze het goed hebben gezet. En dan is het niet zo. Ja. En is er nou ook extra aandacht voor bij deze oefening bij Gelieks? Er is om deze oefening heen is er natuurlijk ook extra aandacht. Omdat we zijn met veel mensen bij elkaar. Dat geeft wel wat extra alertheid, zeg maar. Maar niet specifiek over Strava. Maar het voorval van de Signal-app is me wel voorbijgekomen vanmiddag bij de inbrief. Okay. Maar je zegt wel bij. Maar geen straf dus nog even? Of berisping? We kunnen mensen niet straffen als ze iets doen in hun eigen omgeving. We kunnen alleen maar aangeven wat het risico is. En ik denk dat het heel goed is dat het in de krant is gekomen. Want het heeft wel weer... Dank u wel, Omroep Gelderland. Ja. Binnen een uur. Dus ja, dan heb je weer die awareness van mensen dat ze begrijpen dat het echt... want soms lijkt het als je het vertelt en de confrontatie is er niet. Dan lijkt het, dan is het toch maar, ze hebben het er weer over. En nu zie je gewoon wat het betekent. Dus hopelijk helpt het. Maar, wat toest zo zeggen? Je had ik wel bij die eerdere oefeningen jongen dat, want ik ben door die data van Ljouwert in de West. Er zit Italiaan bij, er zit Fransen bij, er zit een Noor bij. Dus ben ik al je meestal niet op internationale oefening komen. Dietje Dirk uit Helly. Dus die hebben we hier dus traind, die zetten Strava aan. En die kunnen ze eigenlijk
toch heel Europa in de volgje. Wets ik wist haar. Als je een keer de gegevens had, dan kist meestal het helemaal volgje. En dan wist ik van, oké, nou ja, misschien is dat wel aan de hand van de data die just is dat een vlinder. Of we hebben er al west, we hebben het al flying. Nou ja, dat is wel data waarvan je net wilde dat die op stritten komt. Dat wil je net van priestjes, maar dat wil je eigenlijk denk van jezelf ik net. Nee. Ik zit net op straat. Ik draaf ik net zo heut trouwens. Maar, ik denk dan van, god, dan moet je toch meer bovenop zitten. Want je zei zo wel van, dat is privé. Maar het gaat nou ik om veiligheid, toch? Ja, maar er is wel een grens tussen wat ik kan opdragen aan mensen en wat mensen dan zelf besluiten. En als die dan toch zelf besluiten om toch... Je bent toch de baas? Ja, maar ik ben ook de baas over mijn kinderen, maar ik kan ook niet alles vertellen. Nee, het is, het is natuurlijk, er ligt een grens over wat je wel en niet kunt afdwingen. Maar misschien als het nog erger wordt dat... Kijk, we hebben op heel veel plekken dat telefoons niet naar binnen mogen. Er is al heel veel veiligheid en heel veel veiligheidsbesef gekomen. Maar ja, er zijn grenzen. Ik vind dat wel positief hoor, want inderdaad, wij leven in een vrij democratische samenleving, waarin je de privésfeer van mensen ook dient te respecteren als staat. En ik begrijp de spanning wel tussen wat je wel of niet mag verbieden binnen Defensie, buiten werktijden, buiten de faciliteiten van Defensie, buiten de eigen technologie van Defensie. Belangrijker nog vind ik dat wij ons allemaal realiseren wat de gevaren van dit moment in de geschiedenis zijn. Wij hebben vorige week als Europarlementariërs van mijn fractie een cyberveiligheidsbriefing gekregen. En heel veel dingen waren wel een beetje van, ja, da. En andere dingen was er van, oh, zo zit het nu. Matjik van Strava? Ik loop ook niet heel graag. Maar nee, het is toch heel veilig om dat net te doen. Er waren wel dingen zoals bijvoorbeeld, laat je telefoon niet op een van de openbare USB-plekken. Ja. Ik doe al heel lang geen publieke wifi, openbare wifi meer. Dus dat doe ik gewoon niet, uit veiligheidsoverweging. Maar ja, zo'n USB-poortje op een station, was mij niet eens opgekomen dat dat een probleem zou kunnen zijn. Oké, dan maar wil je scherper opbeuren. Precies. Waarom naar de oefening? Hoe ziet een dag eruit voor jij over de weekend? Komende week ben ik vooral bezig met veel voorlichting. De oefening is natuurlijk ook een manier om veel mensen uit de omgeving en vanuit de politiek bij ons op het veld te laten samenkomen en te praten over wat er speelt en wat nodig is. Dus mijn rol zal daar vooral zijn veel begeleiding van hoogwaardigheidsbekleders. En ondertussen kijken bij de oefening en zien hoe de mensen het doen. En een beetje de overal regie houden dat de goede dingen blijven gebeuren. Maar kriebelt het net? Want ik zeg op jouw schouder. Je bent natuurlijk wapeninstructeur van ons. Dat betekent dat je een heel soort flying haar. Ja. En dan je zet je over zelfs de jongere meisjes in de loft. Dat is natuurlijk mooi om die misschien een beetje te begeleiden. Het kriebelt zeker om zelf mee te doen. Alleen het is wel de tijd we hebben best wel de training echt nodig voor onze mensen. En ik gun ze de jongste mensen dan ook deze ervaring. Want die krijgen we niet veel. En hoe mooi is het? De Friese pompenbladen daar op het insigne heet dat? De badge. De badge. Ja, de badge. Ja, ik heb dat gezien net voor de uitzending. Ik voelde mij meteen heel erg trots. Ja, het is van origine is het de Frisian flag. En die wordt echt jaarlijks bijna gehouden. Ja. En alleen nu door omstandigheden is het uiteindelijk een Ramstein flag geworden. Veel groter. Met meer basis eromheen. Want lokaal op Leeuwarden blijft het min of meer hetzelfde als dat bij een Frisian flag ook gebeurt. Alleen er komen van andere bases allerlei vliegtuigen ook bij. Maar het valt wel onder onze aansturing. Dus wij hebben hem georganiseerd. Vanuit hier wordt het allemaal bestuurd. En uitgevoerd en ook gedebriefd. Dus daar ben ik ontzettend trots op. Want het is echt wel heel veel werk geweest. En het zag er vanochtend bij de eerste test goed uit. Dus ik heb goede hoop op een hele goede oefening. Wil ik de boel net verpesten. Maar dan kwam deze week ik in het nieuws dat waarlijke beelden van bombardementen van 2015 op Irak bij Jim bij Foen binnen. Op de toch een vliegtuig van Jim. Ja, dat is terechtgekomen. Ja, en de commissie Zorgdrager die het onderzoek doet, omdat ik een soort burgerdelen vallen binnen, net echt heel blieb mooi. Ik wil nou in één keer toch opdoeken. Ja, nou, daar kan ik op zich niks over zeggen. Anders dan, ik ben blij dat ze wel gevonden zijn. Want dat betekent dat ze inderdaad wel goed bewaard zijn. Misschien iets te goed bewaard, maar dat moeten we uitzoeken. Maar hoe toevallig is het dat dan deze week uit een kastje valt? Dat weet ik niet.
Nee. Nou ja, er is al een verklaring voor. Want het ministerie, de Volkskrant had aan het begin van de weekendskreun, de beelden zijn onvindbaar. En dat het op het ministerie van Defensie een reactie uitlokken van, dat kan net wezen, dat kan net onvindbaar wezen. We weten zeker dat het de wezen had, dus dan moeten we een keer echt alles op alles zetten om dat te vinden en alles in de kast hellen. En die ziekslag, die opdracht die daar doen is, die het verzwaardigen dat de beelden opdoet binnen. Want ja, iets net vinden kunnen, dat voelen ze daar. Ik onverteerbaar. Ja, dus het is toch handig dat er wat pers is in dit land. Goed, juster wien ik bij de tentoonstelling Impact. Dat zou je in het begin al even, hoe de luchtoorlog in Friesland ten tijde van de Tweede Wereldoorlog. Hoe tegenstrijdig is dat? Hè? Dat je daar binnen, dat het gaat om 80 jaar vrede en dat je tegelijk bezig bent met deze hele grote, belangrijke, urgente oefening. Nou, ik vond is dit het einde van 80 jaar vrede? Nee, laten we hopen van niet. Hè. Ons werk is er altijd op gericht om te zorgen dat die vrede juist bewaard blijft. En dat wij goed getraind en goed uitgerust zijn om zoveel afschrikking te kunnen geven dat we niet komen in een situatie zoals toen. De analogie met hoe het toen was en dat er veel in de lucht gevochten is hier boven de provincie. En uiteindelijk volgens mij wel meer dan 800 toestellen zijn neergehaald of neergestort in die periode. Nou, als je dan bedenkt dat wij als Nederland nu alleen voor onze F-35's er straks 57 hebben. Dan is 800 in een periode van dat zal een jaar of 3,5, 4 geweest zijn. Is toch wel een hele andere verhouding. Dat vond ik zelf nog wel even treffend. Maar het was een hele goede verbinding met alles wat je daarmee maakt en hoe wij ons werk doen. Vrede is nooit af. Vrede is nooit af was mijn thema en mijn speech, ja. Oké. Wat ik daar een tijdje wil, is je eigenlijk zo Elsevier wil zo'n uitstalling Shemmat. En dat is puur om het feit dat ik vond hem heel mooi opzet en er binnen vitrines maken en dan soms laat er een heel liet stukje hout in. En er zit erbij, het is een onderdeel van een vereniging mosquito, een houten tassel, wie dat. En dat is der en der voen. En dat is dat één stukje hout. En dan is juist als ik, als er is wat gebeurt, als de pleuris uitbreekt, om het zo te zeggen, dan is die impact zo groot. Dan is vrede eigenlijk datgene wat je gaan willen. Ja. En dan word je net op oorlog daar. Nee. Dan word je net dat wil je niet, denk ik dan maar. En daarom zo belangrijk de boodschap die we nu ook in Europa willen dragen en aan bij mensen laten aankomen is. Het is niet gratuit dat wij ons willen herbewapenen. Het is niet zomaar zo. Wij doen het juist om oorlog te voorkomen. Niet om oorlog te gaan voeren. Om oorlog te voorkomen. Nou, dat is dan toch weer een hoopvol einde van deze uitsturing, want ik woed er een einde uit. Ja, om deze uitsturing dan. Hè? En dan eindig je altijd maar de vraag, wat ben de plan voor het weekend? Morgen turnwedstrijd van de oudste en een beetje bijkomen van de week, want dat was nogal intensief. Ik dacht naar LDODK, want die doet wel heel goed. Hè? Ja, dat klopt. Ik zeg altijd, ik ben zeker meer van een voetbalmens, maar ik ben ook heel trots dat zo'n dorp als Gorredijk zo'n topclub als LDODK volgt. Hoe dat komt. Hajo, wat doe je dit weekend? Ik hoop dat ik een beetje sport kan. Ik wil even fietsen snijden. Dat liep het mij wel. Was ik dus geen sport heb moeten zetten dan in elk geval? Ik zet een bol aan, ja. Ik wil, maar ik heb het relatief goed beveiligen. Oké. We zullen zien. Ja. Voor mij is het de jaarlijkse tuinbeurt in het voorjaar. Dus dat wordt morgen flink in de tuin werken. En zondag ook inderdaad een stuk fietsen. Op de mountainbike altijd op zondagochtend. Met een paar maten. Echt leuk. Goed zo. Nou, dank u wel. Succes met de oefening. Ja, en alle jaar bedankt voor de komst hier naar de studio van Egmond. Hajo Bootsma, uw collega, en Raquel Garcia, Hermida van der Wal. Bedankt en een goed weekend. En we moeten nog een keer.